Moeten we hier even... eens even kijken. Allemaal bramen. Even kijken. Ja, het is Nog heel miniem, hè, die bramen. Klein blad en... Want is het nodig? Dit worden helemaal tot daarboven, worden zulke bramenwallen, hè. Oh ja. Dus het is nu nog heel vroeg. Hier zit er een. Waar? Daar. Nee, echt? Ja, echt. Nou, Jean, ik zie hem gewoon niet. Nee, er loopt zo'n braamtakje naar beneden. Zie je die? Oh ja, oh ja. Ja. Op mooie voorjaarsdagen zitten jonge, nog onvolwassen boomkikkers in de bramen te zonnen. De volwassen mannetjes en vrouwtjes zie je nu niet. Die zijn vertrokken naar de nabijgelegen poelen om te paren. We hebben er een, Mark. Nou, ik dacht, haal jou er even bij, want dan kan je hem even van heel dichtbij filmen. Heb je hem, Mark? Ja? Mark Kapteins is boswachter, maar ook natuurfilmer bij het Brabants Landschap. Hij kan echt heel lang zo gaan zitten zonnen. Ja? Echt uren in de zon zitten, want hij heeft een soort zonnebrand in de huid. Maar Jean, waarom zitten ze nou op braamstruiken? Lijkt mij heel onprettig. Braamstruiken zijn voor deze beestjes heel veilig. Ja? Zo gauw als er een predator komt en die zegt van nou, hey, lekker hapje, dan laat hij zich vallen en niemand kan hem naduiken. Ja. En bovendien, die bramen die houden heel lang warmte vast. Oh ja? Dus als hier de zon een hele poos heeft opgestaan en hij blijft op de braamblad zitten, blijft dat braamblad heel lang warm. Dus daar profiteert hij ook van. De boomkikker was hier helemaal verdwenen omdat het leefgebied niet meer geschikt was. Maar rond 2010 werd het landschap aangepast. Er werden ondiepe poelen gegraven en braamstruiken geplant. Daarna werden de boomkikkers uitgezet en met succes. Kan je zien of het een mannetje of een vrouwtje is? Nee, de man of een vrouwtje, dat kun je eigenlijk pas zien als ze gekwaakt hebben. Die mannen die zitten flink te kwaken en die krijgen rimpels. Dat is dus anders als vrouwen die rimpels krijgen. Dat hebben die boomkikkers niet. Die hebben alleen maar mannen die rimpels krijgen. En waar krijgen ze die rimpels dan? Ja, in die kwaakblaas. Ja? Dat zetten ze heel erg op. Hè? Ja. En ja, dan kun je nagaan, als je dan heel vaak zit te kwaken, dan hou je daar rimpels aan over. Hè? Oh, hier zit er nog één. Hey. Ja. Maar je zie ik ze overal. Hier. Hier. Ja. En hierboven, Ja, hier. Oh, ja. die is kleiner. Hè? Ja. Plots ontdekken Jeanne en Mark iets heel bijzonders. Niet in de bramen, maar tussen de pitrus op de grond. Een wel heel jong kikkertje. En dat voor deze tijd van het jaar. Kijk hier. Ja. Zou dat hier uit in blub komen? Ja, Ja, lekker wel op. Er is hier gewoon een populatie uitgekomen nu. Natuurlijk habitat hier. Maar jij bent best wel echt hier verbaasd over, Jeanne, of niet? Ja. Dat je ze nu... Ja, waarschijnlijk heeft hij als larve overwinterd. Kan niet anders als dat ze nu uit het larvenstadium komen. Dan Ja. kun je gewoon helemaal aan het modelletje zien. Zo zien wij ze eigenlijk alleen als ze uit de poelen komen eind juni, begin juli. Dus deze heeft als kikkervisje in een poeltje overleefd de hele winter? Dat hoogstwaarschijnlijk wel, ja. Als die eitjes worden afgezet, ook in het najaar... Ik bedoel, normaal is het natuurlijk altijd in het voorjaar. Is dat ook iets wat met klimaatopwarming te maken heeft? Ik denk het wel. Maar Ja. dat zou betekenen dat ze misschien dan 2 keer per jaar paren in plaats van 1 keer per jaar. Dat zou kunnen. Ja, het is niet moeilijk om ze te horen, Jean. Het is niet moeilijk, nee. Ja, ik heb wel het gevoel dat het van alle kanten komt. Ja, dus ik wil even luisteren. Het is mooi hoor. Ja, hè? Indrukwekkend. Het is pas de tweede avond dit voorjaar dat de boomkikkermannetjes massaal aan het kwaken zijn. Ze proberen vrouwtjes de poel in te lokken. Jeanne telt al jaren deze kwakende kikkers en doet dat op geluid. Hier zit er steeds eentje met een hele lage stem. Ja? Hier roepen 3 anderen. Serieus, dat hoor jij echt? Ja, het is gewoon een kwestie van ervaring. Ja, jij doet het al Wij zijn met 3 begonnen en 8 en 20 en zo. Hè. Dus op een gegeven moment dan gaat het vanzelf. Ja. We moeten eigenlijk proberen om er een te zien. Hè. Ik hoor het heel dichtbij. Hier heel dichtbij. Hier zit er een, hè? Ik hoor het heel dichtbij. Kijk. Och ja. Kijk, hallo, joe. Och, ja, die heeft ook echt een kwaakhouding. Ja, heeft hij een kwaak? Ja, zo'n beetje opgericht.
Ja, maar hij houdt zijn mond nog steeds. Hier zit er een flink te roepen. Wow. Hij gaat nog niet op en neer. Maar die kwaakblaas? Die kwaakblaas. Ja, Hij heeft er maar één, hè? Een groene kikker heeft er aan allebei de kanten één, een kleintje. En hij heeft maar één grote kwaakblaas.